De vakantie ziet er voor velen dit jaar anders uit. Naast de onwijs toffe spotten die wij in de binnenstad organiseren in samenwerking met Wijkracht en gemeente Hengelo, ga ik ook op zoek naar allerlei leuke plekjes rondom Hengelo. Zo zijn we van de week bij het vliegveld Twente geweest. Echt een aanrader als je middag niets te doen hebt. Is hartstikke leuk, want er is van alles aan te zien. En het is nog geen 10 minuten fietsen vanaf Hengelo. Dus ik zou zeggen, op vakantie in Hengelo. Van die toeristische attracties rondom Hengelo is natuurlijk het vliegveld. En tijdelijk zijn er allemaal grote kisten geparkeerd, zoals hier achter mij zie je die drie. Als ze even de camera bijdraaien, zie je er nog meer. En er loopt hier ook gewoon een fietsroute langs. En wil je dan een kaart van die fietsroute, kun je die halen bij Hengelo Promotie. En het vliegveld is naast een fietsroute ook een gigantisch mooi natuurgebied. En ik zal even de camera bijdraaien, want daar hebben we Remco, onze fotograaf. Hoi. Kijk, zien jullie ook wie onze foto's maakt? En gewoon echt een hoop te zien hier hoor. En dit is wel grappig om te vertellen, want ik loop nu op allemaal betonblokken. En dat was zeg maar de baan waar vroeger de F-16's opstegen. Dus daar kun je gewoon overheen lopen. Leuk. De baan mag je gewoon komen, maar buiten de baan is beschermd natuurgebied. Onder andere de leeuwerik die leeft hier. Maar je ziet ook echt een heleboel gave dingen. Want naast de baan, daar gaan we even zo en dan ga ik even de camera bijdraaien. En dan zie je gewoon een krater. En deze kraters die zijn er doordat er volgens mij in de Tweede Wereldoorlog gebombardeerd werden. En hier tegenover mij ook. En het is echt wel gaaf hoor. Kijk, zien we nog een krater. En het zijn echt heavy bommen geweest volgens mij. Ja, weet je dat ook weer. Leuk. Ik ben hier dus in die verlaten bunker en die ziet er, is het gewoon een luik. Kunnen we dit open doen? Nee, dat kunnen we niet open doen. Wat ik niet gewaardeerd, denk ik. Hier kun je ook bovenop en het ziet er echt wel gaaf uit. En dan zie je die kraters waar vroeger, de bommen vielen. Kijk, dan heb je hier een trap. Dan gaat het even op. Uitzicht is echt heel erg mooi. Kijk jongens, moet je zien wat een uitzicht. Dan zien we die vliegtuigen weer. En dan ga ik even de camera draaien. Hier.
hier zit allemaal water in. Waarom? Dat weet ik niet. Het is vast kapot gezonken of zo in de Tweede Wereldoorlog. Moet je kijken, jongens, wat een uitzicht. Andere camera erbij gepakt. Deze is waterdicht. Het gaat zo keihard regenen. Dus we gaan even schuilen in zo'n heel klein bunkertje. Er staan nogal veel van die bunkers hier. Dus we gaan even naar binnen. Dat is misschien wel leuk. Je kan hier zo naar binnen. Ja, dan sta ik in de bunker. Vliegveld Twente is zeker een toeristische aanrader voor op vakantie in Hengelo.